Spos Met Duf. Duf gleich noch so nur so ein Geld te verdienen. Hij gleicht het nog met mensen erover te vertalen. Wanneer hij dan roet krijgt, waar hij kan meer verdienen, dan vindt hij dat ook bald uit. Nu heeft hij groot over met zijn onkel verteld. Der heeft hem gezegd dat in Kanada haben ze nu groot een nieuw Gesetz eingeführt van Taxtool. Da meint heute stad. Nummer 1. Wat hast du das letzte Jahr verdient? Nummer 2. Hoeveel hast du das letzte Jahr verbruikt? Nummer 3. Hoeveel hast du übergehalten? En Nummer 4. Check uns das nan. Hat's ihm de Kuckuck. Wo soll hij dan nu noch ein beetje verdienen, wenn hij all zijn verdienst naar de regierung soll schicken? Damit hij dat meestbald so down als hij in de school geleerd had. De schoollehrer had hem geleerd barren, aber van betonen had hij gleich verteld. Naja, denkt Duf so. Da wordt hij nu maar een aanvang meer geld te sparen. En steht met de Spos Met Duf fahren, wat hij maar hier rondran. Dus dat kan hij zich geld sparen. Duf zijn onkel meint dan aber, dan zal hij bloß een taxi hingen rondran. Dan spart hij voets veel meer. Wenn dich diese Geschichte interessiert hat, dann tu nicht vergessen zu subscriben und drück auf diesen nächsten kleinen Video ab, um noch eine Geschichte zu hören.